Dag iedereen, welkom bij Beaumonde Industries. Ik ben Beaumonde en ik heb vorige maand geen video geüpload omdat ik te druk bezig was met de voorbereidingen van de educatieve kruidendag. Daarvan zullen hier nu een verslag krijgen. Zet misschien even de ondertitelingen aan. Het ene videofragment is al beter begrijpbaar dan het andere. De eerste beelden heb ik met mijn telefoon opgenomen. Het was voor mij een geslaagde dag, met een geslaagd doel. Kruiden dichter bij de mensen brengen en mensen dichter bij elkaar. Het gebeurde allemaal in het landhuis. Een plaats zoals Griet van VZ2 Warmoezeniers zo goed kan uitleggen. Altijd een groene plek is geweest. Het is te zeggen, VZ2 het ateliertje dat je vroeger nog gezeten lekker hek en die nog een tuin had. Maar het is zo dat het vorige landhuis eigenlijk een soort van plek was waar mensen terug integreerden in de maatschappij. En hier van alles via de tuinen en het aarde en contact met andere mensen door het verkoop van de groenten hier. Dat was eigenlijk al altijd een bloeiende plek geweest en we vonden dat veel te jammer dat dat ging verloederen. Dus daarom hebben mensen die hier de stage toen deden beslist om het hier eigenlijk over te nemen. Dus sindsdien is er hier al zoveel gebeurd van benefieten, evenementen, noem maar op. Ik denk dat weinig mensen het landhuis nog nooit hebben gehoord, maar we zijn heel trots dat we hier nog altijd mogen zijn. En dat jullie hier ook een deel kunnen van uitmaken. Dus bedankt en geniet ervan. Er was om 10 uur al opkomst voor de kruidenwandeling met Monique Heuvelmans. Ruim berust en een klein tijdje al gezondheidsconsulenten. Ik ben zelfstandig in bijberoep en ik doe een beetje gekruid. Ik weet niet of sommigen onder jullie het kennen vroeger als Tindy Jeugd Goedje, maar ik ben geswitcht. Ik hou nog altijd van kruiden, maar ik heb mijn hart verloren aan de solitaire bijen en rommels. Ik ga tijdens de wandeling ook daar even kort iets over zeggen. Maar nu is het vooral dus over de kruidjes die hier rondom ons groeien. Moeder Aarde die geeft ons eigenlijk iets moois cadeau, zodat we onszelf kunnen preventief of als we ziek zijn, ons kunnen genezen. Dus vandaar ga ik je over vertellen op een eenvoudige en duidelijke manier. Latijn kent mij wel, maar ik zelf ken dus geen Latijn, dus je moet niet vragen naar Latijnse namen of scheikundige namen of zo. Want voor mij is het gewoon op een eenvoudige manier de mensen kennis maken met de kruiden en hun geneeskracht. Welkom. En toen waren ze vertrokken, zodat we de laatste voorbereidingen nog konden treffen. Dat waren Sophie van Sophie's Tuin en Zana, onze gastvrouwen, die zich enorm hebben ingezet voor deze mooie dag. Bedankt. Dus vlug nog een beetje voorbereiden. Ik ben heel goed in nette plakkaten schrijven, zeker als ik niks anders aan mijn hoofd heb. Gelukkig heeft er mij dan nog iemand geholpen die het beter kan en er nog iets moois van gemaakt heeft. Niet dat er veel toe deed of zo, want uiteindelijk is er niets doorgegaan op de aangegeven uren. Ik heb van horen zeggen dat er iemand zo mooi zei: dit zijn de uren, maar fuck de uren. Wel, ik had het niet beter kunnen zeggen. We transformeerden in een harmonieus organisch geheel en er vonden tegelijkertijd of gedeeltelijk tegelijkertijd verschillende workshops en lezingen plaats in verband met kruiden. Ondertussen konden mensen zich verbinden aan het vuur met een warme drank. Het is eigenlijk iets waar mechanische tijd helemaal niet in thuis hoort. En dat werd al snel duidelijk. Dat is zeker iets om mee te nemen naar de volgende editie. Een klein nadeel was wel dat er sommige lezingen niet zijn doorgegaan. Na de kruidenwandeling heb ik een klein woordje uitleg gegeven over de dag, terwijl mensen zich buiten aan het vergrijpen waren aan zeer zalige versnaperingen van Lisa en Griet. Bedankt, prachtig keukenteam! Het eten was super lekker en met liefde gemaakt. We zijn hier bezig met wat noten te kraken uit de tuin. Die komen van enkele bomen hier, een beetje aan de zijkant. Die worden hier gekraakt en die worden straks in de kruigen verwerkt voor ons lekkere eten vanavond. En dus ja, we doen dat met veel liefde en plezier. Ik kan niet ontkennen dat ik in het begin van de dag nogal redelijk nerveus was. Ja, en
Gelukkig voelde ik mij al snel gedragen door iedereen die deze dag liet vloeien, door eraan mee te werken en te komen. Wel, ik zeg dat het zeer bevreesd voelt. En ja, ik zag die workshops dat er verkondigd waren. Dus meteen verkocht. Ik kom er graag bij in. En nu ben ik hier en ik heb echt geen spijt. Echt de moeite, de max zalig. Echt allemaal keitoffe mensen. De max. Ja. Dus dat is de moeite om te komen. Zeker. En ik kom van Antwerpen. Ja. Wow, wat? En door de appelbeignets met warme chocomelk. Schijnbaar uit zichzelf ontvouwde zich een aaneenschakeling van leerrijke gebeurtenissen in verband met kruiden. Na de versnaperingen begonnen tegelijkertijd mijn lezing over winterkruiden en de workshop van Jolien Carlier, waar je zelf je eigen infusie kon leren samenstellen. Dat zag er ongeveer zo uit. Dus daarmee gaan we nu leren dat hij jouw thee lekker is. Want toch, kruiden kan erin schijnen die niet lekker zijn. Heel bijvoorbeeld, van meel is de smaak, dus echt een blue wine. Hallo, ik ben Jolien en ik heb net een kruidenworkshop gegeven over infusies maken. Dus hoe dat je je eigen thee lekker en gezond kan samenstellen. Dus ik heb een beetje uitleg gegeven over mijn luchtwegen thee. En de belangrijkste inhoudstoffen even overlopen en de werking. En daarna mochten de mensen zelf even aan de slag en zelf een eigen theetje maken. Dus die hebben allemaal een theetje van 100 gram mee naar huis. En ik ben benieuwd wat ze ervan vonden. Ik ben Jolien, ik heb net de workshop gevolgd bij Jolien. Ik heb ze net echt een heel lekker gehuurde theetje gemaakt. Ik kreeg er fantastisch was. Het was veel leerrijk. Heel erg bedankt voor jullie inbreng, zowel de ene Jolien als de andere. Ze heeft deze workshop trouwens 2 keer gegeven. Met de lezing die ik ondertussen gaf, was ik gelukkig al wat rustiger geworden. Het leuke aan die lezingen is dat het heel wat interessante gesprekken op gang kan brengen, waar ik zelf ook van bijleer. Hetzelfde is met die workshops. Je kunt het niet zomaar doen, klaar en weg, op naar de volgende. Nee, alles loopt uit. Gesprekken worden nog gevoerd. Er gebeuren onicalculeerbare dingen. Alles heeft zo zijn eigen tijd en je kunt het maar moeilijk forceren. Het bracht heel wat op gang. Er was ook een lezing vaginaal stomen, gevolgd door een stoomsessie in een mooie tipi-tent. Er zijn niet veel beelden van, maar het was een succes. De stoomsessie heeft 2 keer plaatsgevonden. Dit is een glimp van wat er daar binnen gebeurd is. Bedankt Chantal Melching voor je inzet en het delen van je kennis op deze mooie dag. Diego van de Keren heeft ons dan weer veel bijgeleerd over het stekken en vermeerderen van kruiden in de winter. Ook deze workshop is 2 keer doorgegaan. Ik denk dat hij het beter zelf kan uitleggen. Nu is het winter. In de winter zijn planten in rust. Dus nu is het eigenlijk een moment om planten te gaan schuren. Planten die je best kunt vermeerderen met wortels. Ik ben hier bezig met kruiden aan het vermeerderen. Ik geef eigenlijk een workshop daarover. We hebben hier allemaal verschillende soorten kruiden liggen. Bijvoorbeeld valeriaan. Heb ik eigenlijk allemaal in stukken gescheurd om te planten. De mensen die hier komen kunnen dan eigenlijk hun eigen plantje planten en meenemen. Ik geef daar dan ook een beetje uitleg bij waarvoor dat die plant kan gebruikt worden. En ik sta hier eigenlijk ten dele in de hoedanigheid van vertegenwoordiger van permacultuurschooltuin, het Drakennest in de Voskenslaan, waar dat eigenlijk al die planten vandaan komen. Later op marktje ga ik hier ook nog een paar dingen verkopen daarvoor. Bedankt voor je inbreng. Het was waardevol. Zelf heb ik een workshop siroopmaken gegeven toen ik al heel wat minder nerveus was, maar misschien toch nog een tikkeltje. Opwekkende wintersiroop voor slijmen op te hoesten en om onze concentratie te verbeteren. En ik heb bundeltjes gemaakt en iedereen helpt hier mee en we leren siroop maken. 2 maanden aan een stuk, iedere dag 15 gram voor binnen. Ja, ik weet het, dat klinkt belachelijk, maar sommige mensen doen dat gewoon. Iedereen is weggegaan met een flesje zelfgemaakte siroop en een bundeltje met korte uitleg over de gebruikte kruiden, met zijn eigen notities erbij.
Toen ik weg was uit de keuken, was het tijd voor Leentje om haar workshop lippenbalsem maken te geven. Als dat helemaal opgewarmd is en de vetstoffen, de smolten en de olie, dan moet het al roerend blijven afkoelen totdat het een handwarm is, dus 440 graden. En dan kunnen er van allerlei toevoegingen roeren en klaar. Voilà. Ze heeft de workshop 2 keer met liefde gegeven en iedereen die meegedaan heeft, heeft zijn eigen lippenbalsem meegenomen. Bedankt! Je kon ook 2 keer smudge sticks maken met Manu. Er was veel enthousiasme over deze workshop en mensen liepen rond met hun eigen vers gemaakte smudge stick of rookstok, zoals iemand suggereerde. Bedankt voor je inzet, Manu! Alle workshops en het eten waren met vrije bijdragen en zeer toegankelijke richtprijzen. Maar wat is dat dan eigenlijk, zo'n vrije bijdrage? Dus je mag niet zoveel dat je heeft. Heb je weinig, geef je weinig. Heb je veel, geeft wel extra, maar niet echt uit. Dus een afweging tussen wat je hebt en wat je het waard vond. Om de energieoverdracht zo zuiver mogelijk te houden, werd tijdens het educatieve gedeelte alcoholgebruik ontmoedigd. Schenk maar alcohol vanaf 4:30. Zie je? Rond zonsondergang stond de gekerste markt op, waar iedereen die een lezing of een workshop had gegeven, een kraampje had met zelfgemaakte kruidige producten. Wat een twee of wat? Er was ook plaats bij het kampvuur, waar 's avonds organische muziek plaatsvond, aangestoken door Arno de Meij en Pieter de Weldeman. Uiteindelijk zit dat weer. Bedankt aan iedereen die eraan meegedaan heeft. Jullie waren fantastisch. Wie ik ook nog wil bedanken zijn de mensen die voor beelden gezorgd hebben van de eerste editie van de Secret Garden Party. En dat zijn Puma, mijn zus, en Bart Bavegems. Hier op de foto met een van mijn dierbare beschermengelen op Patreon. Het was een goed gevulde en geslaagde dag. In de videobeschrijving staan nog enkele links van de medewerkers als je deze wilt terugvinden, samen met de link naar mijn Patreon-pagina voor als je mij wil steunen en nog andere kruidige dingen wil terugvinden. Bedankt voor het kijken, bedankt dat je daar misschien was en hopelijk tot binnenkort. Als we nu vertrekken gaan we denk ik juist een trein op het uur dat we